20 maart gaan we naar de stembus voor de Provinciale Statenverkiezingen. Maar wat doen die Provinciale Staten nou eigenlijk? En wat gaan wij daar als inwoner van de Leidse regio van merken? Unity.nu sprak met verschillende kandidaat-statenleden en zij leggen ons uit wat de provincie nou eigenlijk doet. Provinciale Statenverkiezingen 2019. In deze derde aflevering spreken we met Marjolein Eshuis van PvdA, Thijs Vos van Code Oranje en Don van Rijnberg van D66. Wat doen de Provinciale Staten nou eigenlijk? Nou, de provincie die heeft een aantal kerntaken op het gebied van de ruimtelijke ordening, op het gebied van energie, op het gebied van mobiliteit, op het gebied van natuur en op het gebied van cultuur. Cultuurhistorie. Dat zijn zeg maar de kerntaken. Nou, de provincie is er voor allerlei onderwerpen, waaronder heel belangrijk de komende periode de energietransitie. Maar natuurlijk ook belangrijk voor mensen en bedrijven, goede bereikbaarheid. En niet onbelangrijk, ook een prettige en gezonde leefomgeving. De provincie doet toch een aantal belangrijke zaken, zoals de plaatsen van windmolens, waar komen die te staan? Op welke gebieden mogen er wel en geen woningen komen? Maar natuurlijk ook het stimuleren van de economie. Wat heeft u concreet gemerkt van de provincie in de Leidse regio? Nou, speelt ook hier in de, hierachter ligt de Rijnlandroute. Bereikbaarheid is ook heel belangrijk voor dichtbevolkte deel van Nederland. En dat wordt de komende jaren alleen nog maar drukker, want er moet ook gebouwd worden. Wonen is een ander belangrijk thema. Maar de bereikbaarheid, daar moeten we absoluut aandacht aan besteden, zodat de Randstad niet dichtslipt. Want we willen allemaal op tijd naar ons werk kunnen, op tijd naar onze familie kunnen. Bedrijven moeten ook goed kunnen handelen. Dus die bereikbaarheid die heeft de komende periode ook volop de aandacht. Ik vind dat een hele belangrijke taak van de provincie. Dat ze met uitgestoken hand naar gemeentes die soms moeilijke taken, want er zijn allerlei moeilijke taken naar gemeentes gekomen. Gemeentes zijn vaak klein. Ja, en ik vind dat je de opvatting moet hebben om die allemaal mee te nemen in het totale beleid. En dat is vind ik de nieuwe rol die de provincie met name moet gaan vervullen. Daarnaast zijn er voor de Leidse regio ook nog twee onderwerpen die specifiek denk ik van belang zijn. Dat zijn enerzijds Schiphol en de overlast van luchtverkeer. Dat is nu ook al het geval in de Merenwijk en in Oegstgeest, dat mensen last hebben van luchtverkeer op de Kaagbaan bij Schiphol. En dat is belangrijk omdat we in 2020 wordt er besloten of het aantal vluchten in Schiphol wordt uitgebreid. En de provincie kan daar invloed op uitoefenen. Dus het is vooral ook de vraag van hoe moeten we daar tegenover staan als provincie? Moeten we dat steunen of zorgt het voor te veel schade voor mensen en milieu? Daarnaast speelt natuurlijk ook de vraag van de gemeentelijke herindeling. We staan hier natuurlijk ook bij het stadhuis van Leiden. En de vraag is natuurlijk, moet Leiden en de omliggende gemeenten zoals Leidensdorp, Voorschoten en Oegstgeest, moeten die apart blijven? Of moeten die gaan fuseren en een grotere gemeente vormen? Waarom moet iemand uit de Leidse regio nou gaan stemmen, 20 maart? Ik zou zeggen tegen iedereen, Google is op de politieke partijen die op het provincieniveau actief zijn. Kijk wat ze voorstaan. Kijk hoe dat past bij jouw eigen wensen. Als je de tijd hebt, zoom een beetje in op hoe ze het afgelopen periode hebben gedaan. Maar ik snap dat dat niet voor iedereen te doen is. Maar kijk naar de kieswijzer en stem dan in ieder geval. Dat is belangrijk. Laat je stem niet verloren gaan. Dat zou ik echt iedereen willen aanraden. De energietransitie, de nieuwe omgevingswet die eraan komt. De mobiliteit is algemeenheid, schone lucht, schoon water. Allemaal taken waar de provincie voor staat. Zou je zo moeten gaan stemmen. Maar daarnaast heb je natuurlijk ook als Leiden en omgeving nog een extra belang, zou je kunnen zeggen, om te zorgen dat de visie die je zelf ontwikkelt, dat die ook verder doorontwikkeld wordt met steun van de provincie en dat ook gaat passen in het geheel. Er zijn twee redenen om te stemmen. Stem voor een krachtige provincie voor zijn eigen taken. En stem voor de provincie om wat je zelf hebt ontwikkeld zo goed mogelijk met elkaar door te ontwikkelen. Ik roep iedereen inderdaad op om op 20 maart te gaan stemmen. We hebben in Nederland helaas maar eenmaal in de 4 jaar de kans om ons te laten horen. Dus maak ook gebruik van die kans en ga stemmen. Provinciale Statenverkiezingen 2019.